nog niet. Klinkt het maar wel leuk. Maar meer heb ik eigenlijk niet te zeggen. Hoi. Hoi. Nou, wat is die favoriete taal? Mijn favoriete taal is Fries natuurlijk. Ja. En wat is dit dus dan? Nou, mijn zus Fries. Fries. En dat is dan echt Fries? Ik ben de gast echt Fries. Dat Maar ik ben wel. maar Pietje. Dus dat is geen Fries. Jawel, was is wel deels Fries, hè? Dat komt zo uit. Ik kom uit Beets, dus het is... Dat is geen woord. Het is geen woord, maar ik ben deels klaar en deels... Mooi. geen klaar. Joe! Niet daar en dan? Favorita la pintura. Mira. La mi lengua favorita y el asturiano.